ziet er serieus uit. Goedemorgen. Goedemorgen. Dat ziet er serieus uit. Ja, binnen moet een beetje trainen. Ja, wat ziet je voor een trainen? Ik loop 16 april loop ik van Lissabon naar Santiago. Moet ik nou alvast de hand geven? Ja. Ik ben Bas. Ja, dat ken ik ja. Oh, Dat ken ik wel. dus je ziet wel in Limburg. Ik ben in een Venrooster, ja. En de Venrooyse? Ja. Dus dan ziet je eigenlijk pas net vertrokken. Ik heb nu een kilometer of 7, 8 erop zitten. Oh, kijk wie leuk hé. Dat is... Je ziet een gelukkig mens. Ja. Ja? Ja. En ik heb al een paar mooie wandelingen mogen maken. Ik ben in 2019 van Venrooy naar Santiago gelopen. En naar Finisterre, ik weet niet of je dat kent. Nee, van huren zeggen. Ja. Santiago is niet het eind. Finisterre was de dochter van de Romeinen, dat was het einde van de wereld. Oh. Ja, Finisterre, ja. Oh ja. Toen was die dochter nog dat de wereld vlak was, de aarde vlak was. En daar moeten we eigenlijk naartoe lopen. Fini, einde, terra, Einde van, wereld. einde van de land, aarde, ja. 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 En is dat, leed dat aan de kust of leed Dat ligt aan dat? de kust, ja. Ja. Dat is moet ik zeggen, een uithaam in de oceaan. Oké. Ja. Goh, en dat vind ik ook een moeie. Dat roeienspeltje, dat roeienkruts. Ja, dat is van de kruisridders die vroeger de pelgrims deden bewaken. Ja. Ja. Oh ja, die de pelgrims Ja, dat bewaken? waren die stielen en die moesten de harde pelgrims kregen er onderdak. En die werden dan verpleegd. En ja, er is, ja, ik moet zeggen, die orde is er niet meer, maar je werd onderweg nog steeds geholpen. Ja, want eigenlijk overal waar ze kunnen ze overnachten, dat zien van die kleine herbergjes. Ja. Hè, voor, En als je een pelgrimspas hebt, een speciale pas, dan kun je op de meeste plaatsen binnen. En dan kun je voor een redelijk bedrag kunnen slopen. Want sommige mensen menen, als je te voet gaat, dat kost niks. Maar soms kun je toch een mooie kleine auto verkopen. Ja. Serieus? Ja, ja. Je moet iedere dag onderdek hebben, je moet eten. En dat, ik ben in 2022 zie ik nou van hieruit naar Rome gelopen. God, mijn jaar. En dat was eigenlijk wel duur. Dat was wel duur. Dat was in de coronatijd eigenlijk. En heel veel van die kleine refugio's, noemen ze dat, die herbergen, die waren gesloten. Dus dan mochten steeds hotels pakken. En dat liep al in de papieren. En moet ik zeggen, aan de onderkomen en in jeugdherbergen, daar zaten op dat moment heel veel mensen uit Oekraïne in. Dus, Er wordt geen plek. nee. En toen ik in Italië aankwam, ja, de grote Sint-Bernardpas, ik weet niet of je dat kent. Ja, Als je daar overheen loopt, dat is... dat moet een extra bijzondere ervaring zijn als ze door de voet durven ja, rijden. ja, ja. Het was 2 kilometer klimmen, ja, dat was werkelijk magnifiek. 2 kilometer hoogteverschil. En dan komt in juni er in de sneeuw aan. Ja, Dus er moest op alle weersomstandigheden voorbereid zijn. eigenlijk wel. Maar ik moet zeggen, als je wandelt, dan heb het niet gauw koud. Ik heb onderweg de handschoenen heb ik weggesmeten en wat ik kon missen heb ik weggedaan. Dat is allemaal toch wat minder gewicht hoor. Ja. Hey, want hoeveel gewicht heb je nou bij je? Nou, ik heb het bewust niet gewogen, maar ik schat zo tussen de 12 en de 14 kilo. En dat is ook de bepakking die je straks ook ja. altijd mee hebt? Ik moet alleen nog mijn portemonnee erin, het geld erin steken en voor de rest niks. En mijn medicine. En voor de rest heb ik alles bij mij. Ja. Ik moet je net zeggen van je moet toch wel super gezond zien, maar je hebt wel medicine nodig. Ik ben vorig jaar aan dezelfde route begonnen als waar ik nou aan begin. Ja. Toen ben ik omgekiept. Oh. Ik heb cholesteroltabletten en daar kreeg ik de pijn van in de gewrichten. En ik dacht, dat schei ik me uit. Ik dacht, weet je wat, dan laat ik mijn hoge bloeddruk tabletten ook weg. Maar dat was niet zo slim. Dus ik onderweg, net vervaat, maar ik was niet duizelig, maar ik kon niet meer eigen opstaan. Ik viel zo nam tegen de muur aan. Ja, dus ik moest stoppen. En dat was de bloeddruk op dat moment? Ja, de bloeddruk veel te hoog. Ik voelde s'nachts ook in mijn kop, dan gaat het heen, dat was het afgelopen. Dus eigenlijk had je de signalen al gehad van tevoren? En dan kun je niks wel. Daar liggen de Fransman even mee en ik kan dat wel wakker maken. Oh wacht, ja, maar wanneer ziet je omgekiept dan?
net voor Fatima in Portugal. Oké, maar ga je in bed had je de nacht ervoor? Ja, dat begon het mee te broezen en, en van alles. Maar ja, ik kon de Fransman wel wakker maken, maar ik dacht dat vind ik niet pasje. En het nummer van mijn vrouw vindt dat nooit dus de dag. Ik moet zeggen, als je toch moet gaan, dan zou ik ervoor kiezen om fijn iets te sterven als je onderweg bent, als dat geen ziekenhuisbed aan apparatuur ligt. Maar wat vond ook vrouw ervan? Van het feit dat je te bladen had weggelaten en dat je op een gegeven moment omgekiept ziet? Dat was toch klaar, ik had er niks van gezien. Pas toen ik thuis kwam. Ja, maar dat doe ik nog ook dit jaar niet meer doen. Oké. En dat moment van omkiepen, dat was op de route? Dat was op de route, ja. Ik stond 's morgens op en ik viel net als de stok loslaat, viel ik zo om. Ik had niet duizelig. Ik dacht, wat heb ik nou? Aan de muur vasthouden, naar de wc gelopen. Het ging niet meer. En toen heb ik toch nog in een dag gelopen met stokken. En toen ging dat Fransman naar huis. Ik dacht, alleen durf ik niet een berg op te gaan. Dat is je liep samen? Ja, we liepen samen. De Fransman had ik ontmoet op de route naar Santiago in 2019. En die weer naar huis geroepen omdat zijn vrouw geopereerd was. Die had borstkanker en die moest geholpen worden die week. Ja, ik dacht, dat ga ik niet alleen door. Dus ik dacht naar huis gegaan. Maar ik moet zeggen, in de bus naar het vliegveld heb ik nog gedacht, zal ik uitstappen en toch verder lopen. Want ik schaamde me eigen een beetje dat ik ermee gestopt was. Dat zag je als een beetje als een nederlaag? Ja. Dus nu ga ik die route lopen, blijf me te bladen slikken. En nou moet dat lukken, want en dat is denk ik ook de laatste grote wandeling die ik ga maken. Want als je al 2 van zo'n wandelingen hebt mogen maken, dan is het ook mooi geweest. Hoor. Mag ik vragen naar je leeftijd? Ja, ik werd binnenkort 71. En naar Rome was ik al was ik eigenlijk ten oudste dan onderweg was. Dus dan is het ook mooi geweest. Ik heb een fijne elektrische fiets thuis staan. En die vrouw wil natuurlijk ook die met ook doorbrengen, of niet? Ja, ook dat. Maar die had ook geen moeite met als ik ga. Toen ik naar Rome zie gelopen, is ze metgelopen tot Reims. En die had een slechte knie, dus verder ging ook niet. Dan vertelt je dat verhaal over de Fransman. En die ging op een gegeven moment naar huis, omdat zijn vrouw geopereerd moest worden. Borstkanker, heftig verhaal. Ja. Deel ze dan met zo'n mensen die ze eigenlijk, ga je hem al eens eerder leren kennen, op een andere tocht, deel ze dan ook dat soort verhalen makkelijker? Heel veel verhalen werden makkelijk verteld. Ja, ik ken verhalen dat, ik weet dat niet voor het, maar ik heb een verhaal vond ik wel heel spectaculair. Ik liep met een Amerikaan naar Santiago, een maand was ik met onderweg al. En dan vroeg mij steeds, dat was al voor een 3e keer onderweg. Ik dacht, was dat gek, van Amerika steeds, wat toch eens zat te wandelen was. En nog een tijd zei, mag ik ook iets vertellen? Heb ik nog nooit niemand verteld. Mijn vrouw niet, mijn kinderen niet, mijn beste vrienden niet. Hij zei, zal ik eens zeggen waarom ik loop? Toen hij trouwde, hij had een vrouw, die gaf niks om seks. En toen had hij een vriendin om aan zijn gerief te komen. En die was zwanger geworden. En er zat niks anders op als abortus. Hij zei, en als ik nou ergens ben en ik zie mensen van de leeftijd, dan denk ik, en zoiets, heb ik gezorgd dat er niet op de wereld kwamen. En ik denk dat meer mee. Toen ik dat verhaal heb gehuurd, denk ik dat meer mensen er wel moet zitten die zoiets metgemaakt hebben. En hij zei, voor hun was het een hele opluchting dat je het mee had kunnen vertellen. Want ik kom toch niet in Amerika bij hem en het was eigenlijk voor hem een soort biecht. Dat had hij hem heel goed gedaan. Ik heb hem de rest van de wandeling ook niet meer nog gevraagd. Hoe of wat, ik dacht, als je wil vertellen, dan huur ik het wel. Maar anders dan, het was voor hem een verlichting. En dat verhaal, dat bleef mij toch in de kop steken. Ik denk dat meer mensen dat wel hebben. Die zoiets metgemaakt hebben. Ik heb er nooit van gehuurd, maar... Over verlichting gesproken. Hè? Aan het begin heb ik even naar de symbooltjes van het geloof gerefereerd. Dan zie je eigenlijk op dat moment ook een soort van biechtvader geweest.
je kunt elkaar heel veel vertellen. Want je komt in zo'n situatie dat als je een paar dagen loopt, dat je elkaar gaat vertrouwen. En dan kun je gerust iets zeggen. Dat werd ook niet doorverteld. Op heel veel plaatsen waar je gaat slapen, daar is dan een groepsleider of zo bij. En dan vraagt, stel je ergens voor en vertel eens waarom je loopt. Nou, en als je dan die verhalen huurt. Ik durfde mijn verhaal niet te vertellen. Ja, ik heb het wel gedaan. Ik schaamde me ervoor. Voor mij was het, ik ben klaar met werken. Ik heb mijn huis betaald. Ik heb een vrouw en kleinkinder. Ja, wat wilde nog meer? Ik ben gezond, wat wilde nog meer? Dat vond ik een beetje hatelijk voor de mensen die met heel andere verhalen kwamen. Van kind verloren of allemaal die gekke dingen. Ja. Dus dan mag ik dankbaar zijn dat ik dit heb kunnen doen. Maar, ja. Nou, heel veel succes op misschien wel de laatste tocht. En pillen blijven slikken. Ja, dat doe ik.